Fiets je hier wind tegen, wandel je in druil en regen, beweeg je een verleden tegemoet, een land van ooit, niet eens zo lang geleden. Met deze woorden wordt het bootjeseizoen in het Polderhaatkanaal goed iepenen. En dat vind ik gewoon wel wat let. Het kost het ondernemersbiegelieks omzet. Ja, het is vanwege de natuur hè, dat het wat later iepen gaat. Ja, de beestjes en alles moet zich wennen aan de bootjesspul. Dus ja, dan is het wat later iepen. Wat zijn ze gasten ervan? Ja, die begrijpen het net altijd. Die zeggen van, we slaan het op en waarom is het zo lep als iepen en dat valt wel mee, zo'n bootje. Wat jouwt zo'n beestje nou om zo'n bootje? Land en lucht in nevels van eenzelfde grauw en grijzigheid. Sluiers van verval en vuil, dras onder je voeten. Het was van tevoren eigenlijk al duidelijk dat tussen 1 juli en 15 september ook dit jaar het kanaal open zou zijn. En dat het pas in de jaar daarna wat langer open is. Maar goed, dat was niet bij iedereen klaarblijkelijk helemaal helder. En ik denk dat we gewoon moeten zorgen dat we dat de volgende keer nog wat beter communiceren. Het kanaal waat 2 lijn iepenen naar jaren van striderage. Het is omstreden omdat het kanaal dwars door een natuurgebied rint. Vlienier varen er 1400 bootjes terug. Of het kanaal Takkemeer langer iepen kan, maakt een speciale commissie onder leiding van Henk Kroes monitoren. Die zorgen naar de toestand van de natuur. We hopen dat die kever zich goed voortplant, dat hij een beetje enthousiast is en dat er heel veel kevertjes komen. En dat we daardoor dus ook kunnen zorgen dat de openingstijden verruimd worden. Er moet ik reuring wezen en als het kanaal dan langer iepen is, dan komen er meer mensen en dan is het interessanter om er gebruik van te maken. En ik denk dat het heel belangrijk is dat het gebeurt. Het Polderhaatkanaal is rond 15 september iepen. Pluist paardenbloem, wuift fluitenkruid. Hier bewegen, tijd en ruimte, leven.